Mainta de oración y meditación. Pone Dios na primer lugar. Junto com Chareska Furling. De Bijbeltekst van vandaag kunnen we vinden in Malachia hoofdstuk 3, vers 6. Want ik, de Heere, ben niet veranderd, en daarom bent u nog niet tot de laatste man uitgeroeid, want ik blijf altijd genade bewijzen. Hoewel we leven in een wereld waar alles in ons leven in een handomdraai kan veranderen, we kunnen niet zeker weten wat morgen ons zal brengen. God is onveranderlijk. Misschien heb je je valse gevoelens van veiligheid verloren. En dat is goed, want God wil dat je weet dat je enige echte veiligheid in Hem te vinden is. Laten we samen een kort gebed doen. Onze lieve Vader in de hemel, soms gebeuren dingen in ons leven dat we de hoop verloren hebben. Help ons, ondanks wat er gebeurd is, dat wij bij U kunnen komen en veilig bij U kunnen voelen. In Jezus' naam, amen.